Morgen. Hey, goedemorgen Douwe. Bakje koffie? Hoe stiet het eigenlijk met de planning, Joert? Nou, volgens mij ben je er aardig bij. Ik zal even zien. Nou, er waren een paar dingen. Oh, chips, de Kries-video. Oh, dat meers net. Kom maar, kom. Snel. Hadden we nou eerst de reden Fiat op? Klopt. We haal je nou eerst de Kries bij hem op voor de video. Liek de Kries ben je maar even opheljen? Ja, ik weet het net. Misschien moeten we een keer wat oors proberen. Hoezo, wat bedoel je ermee? Nou ja, we hebben de reden Fiat al zo vaak gebruikt. Misschien moeten we eens een oorvoertuig proberen. Misschien een keer met een motor. Ja, bijvoorbeeld, maar misschien heb ik wel met hinder en wijn. Ik kan wel even zien. En deze trekker dan, is dat net iets? Nee joh, nee. Ah, dat is toch erg lood, dat ken ik. Wat? Waarom? Oh, yes, dat is hem. Ach, jee! Ah, dit is het toch krek net, hè? Zullen we dan toch maar de reden Fiat pakken? Maar ik heb nog een heel leuk idee. Wat hebben we een fantastisch mooie hierhand. Absoluut. En valt hier doen we er nog een skepje bovenop. Proost! Proost. Maar Beke, dit is toch wel alcoholvrij? Niet zo. Nee, dat is niet. Dat is Nee, niet. maar gewoon. Ja, ja. Ja, oh ja, ik zal het Ja. even zo doen. Een beetje zo.